We zijn eindelijk weer compleet en we hebben zo'n mooi jasje gekregen voor de podiumkunsten. Daar zijn we zo dolgelukkig mee. Nou ja, je ziet het, hè? Hier hadden we op gehoomd, hier hadden we van gedroomd. Hier zie je ook dat mensen weer terugkomen in de belevingen, aha-erlevenis van dat dit allemaal kan. Je ziet ook dat het behoud van kwaliteit en de klasse die er is, als je daar de rug voor recht houdt, dat het beloond wordt. Het ademt een huiselijke sfeer uit en dat willen we. Een third place, een huiskamer waar mensen elkaar kunnen ontmoeten en dat zie je hier. Ik hoop dat dit meer wordt dan alleen maar een theater en dat dat concept ook aanslaat bij de Kerkraadse bevolking. Als mensen een bezoekje hier brengen, dan gaan ze misschien ook eens kijken in de bibliotheek. En als ze in de bibliotheek zijn, dat programma van dat theater misschien is wel leuk. Eerst in het oog springende voor de mensen is dat we niet meer een theater in een winkelcentrum zijn, maar dat we een echt eigen theater-bibliotheekruimte hebben gecreëerd. De tweede belangrijke ingreep is geweest dat we achter de bühne ongelooflijk veel hebben kunnen investeren voor artiestenfoyer en kleedruimtes. Want die waren echt heel erg. Het was ook 40 jaar oud. We hadden ook wat achterstallig onderhoud, maar het was ook heel aardig hard nodig. Verrassend, authentiek, durven kijken naar een mijnverleden, dat vind ik heel mooi. Ja, prachtig, heel mooi geworden. Ik hou hier ook wel van, die rauwe industriële stijl. We zeiden al voor de grap, een hele roep dat we urban zijn. Eigenlijk is dit heel erg urban qua uitstraling. En de zaal is aan de maat en daar bedoel ik mee precies groot genoeg. Goeie zaal, mooie zaal, goede akoestiek ook. Ja, ik vind het echt heel bijzonder. Ik kwam binnen, ik zal eerlijk bekennen, misschien zegt iedereen, maar het was echt zo. Ik wist even niet waar ik was. Bij de grote trap, dan komt alles terug. Dan was hier in het hoekje ook de artiestenfoyer en dan weet ik weer precies hoe het was. En ja, ik vind dat ze het heel mooi hebben gedaan. Ja, het is gewoon een fantastisch gegeven dat het theater weer terug is in Kerkrade. En dat is ja, toch het culturele hart van Kerkrade. En dankjewel voor al het werk wat mensen hebben verricht om dit hier te kunnen realiseren. Dan denk ik, jongens, absolute top.